Oorveerten die dreigen te verdwijnen, ongereisde eilandbewoners, een vernield schip, gedooghoed listplakken en jochtzaken. In 4 weken tijd is er van alles bad tussen de rederij Doeksen en de eigen veerdienst de Schelling. Maar zo'n justerjoen is er weer rijst op het waard. De EVT, die in 2009 concurrent waard van Doeksen, verdwijnt. Wij zijn niet begonnen met EVT om uiteindelijk na 6 jaar te zeggen van we hebben het voor het geld gedaan. Absoluut niet. Ik denk dat dat een pleister op de wonden is. Persoonlijk ben ik natuurlijk vanaf dag 1 erbij betrokken, dus ook wat emotioneler in het dossier. Ik heb er ook best een beetje moeite mee, maar ik kan me op termijn bij de afspraken die we gemaakt hebben en hoe we het verder invulling hebben gegeven goed vinden. Het schip de Spathoek van de EVT werd nog rond september broekt. Daarna wordt het uit de Vietnam. Het personeel van de EVT gaat voor eerst mee naar Doeksen. De vraag is voor zelfs wat er bad met de prijs van een boordkaartje, dat er geen concurrentie meer is. Het mag duidelijk zijn dat de tarieven, de dumptarieven die EVT voerde en waar wij op een moment ook in mee moesten gaan om verder omzetverlies te voorkomen, dat kan niet uit. Hè? Want dat heeft geleid tot alle problemen die er waren. Er waren overigens de partijen in het contract ook volstrekt over eens dat het verband was. Waar ik groot voorstander van ben, en dat zie je in de hele reisbranche, dat je gewoon naar tariefdifferentiatie gaat. EVT heeft dat geïntroduceerd met zijn vanafprijzen. Je kunt op drukke afvaarten kun je wat meer vragen en op rustige afvaarten kun je wat minder gaan vragen. En dat soort elementen zullen wij natuurlijk ook gewoon overnemen. Wanneer de tarieven ongepast worden is nog onduidelijk.